Goedemorgen, mooie dame. Dag meneer, kan ik u helpen? Oh, u bent nog even mooi als vroeger. Herken je mij dan niet meer? Tu sei per me la più bella del mondo. Carlo! Ik heb je niet meer gezien sinds we samen op school zaten. Sinds wij samen zo hartstochtelijk verliefd waren op elkaar. Liefste dagboek, ik draag veel geheimen met me mee. Ik ben verliefd op Toby, daarvan heeft hij geen idee. Opa is een uitvinder, de beste die ik ken. Dat weet niemand en niemand weet dat ik mega Mindy ben. Ik ben mega Mindy, mega Mindy. Ik ben een echte superheld die elke boer op aarde belt. Ik ben mega Mindy, mega Mindy. Tegen onrecht, tegen kwaad, mega Mindy staat paraat. Mega Mindy. Maar echt waar, je ziet er nog net zo goed uit als de laatste keer toen ik je zag. Oh. Geen haar veranderd. Ah, en jij bent nog dezelfde charmeur als toen. Je ruikt nog altijd even lekker als toen, Carlo. Oh. Mieke. Hallo. Politie. Carlo, dit is Mieke. Mijn kleine... Zeg niks. Zij is je kleindochter. Ja, maar natuurlijk. Je hebt helemaal de schoonheid geërfd van je oma. Maf. Mami. Is dat Vonkel? Ja. Zijn jullie nog altijd samen? Ja. Mamma mia. Jouw opa is een gelukszak, hè? Met zo'n bella Madonna zoals je oma. Ik moet gaan. Maar als je het niet erg vindt, dan kom ik gauw een keertje terug. Ja, doen. Ciao. Amai, dat was nogal een charmeur. Charmeur? Wie? Carlo. Van vroeger, op school. Hij zat nog bij ons in de klas. Ach ja, die mislukte Casanova. Carlo is geen mislukte Casanova. Maar hij was wel een knappe jongen. Is dat Carlo? Ja, dit is een oude klasfoto. En dat ben ik. En waar is opa? Daar. Oh, met haar. Zeg, wat kwam die slijmbal hier eigenlijk doen? Niets? Carlo, niets! Vonkel, jij bent gewoon jaloers. Omdat Carlo veel succes had bij de meisjes vroeger. Ik jaloers, ja. Ja, mevrouw. Nee, mevrouw. We doen ons best, mevrouw. Ja, dank u. Voilà, dat was weer een klacht over namaakproducten. Die dame die had dus een echte zijden sjaal gekocht die achteraf geen zijden sjaal bleek te zijn. Hè? We moeten die namaker zo snel mogelijk zien te vinden, oké? Volgens de getuigenissen zou je er ongeveer zo moeten uitzien. Oh, je hebt een robotfoto gemaakt. Hallo? Een namaakhandtas, ja meneer. Maar kom aan, we moeten die robotfoto zo snel mogelijk in het dorp verspreiden. Kom aan. Commissaris, uw telefoon. Maar kom aan, jongens, we moeten die namaker zo snel mogelijk zien te vinden. Dat is echt krokodillenleer, hè? Uit Maleisië. Och, dat kan ik toch niet
aannemen, Carlo. Ik sta erop. Het is een cadeautje van mij voor jou. Goed. Maar alleen als jij vanavond hier komt eten. Graag. Dag, oma. Wij hebben robotfoto's van de namaker. Mogen we er een paar ophangen? Ja. Amai. Dat ruikt je zo. Ruiken? Mamma mia, natuurlijk. Dat is mijn parfum uit Italië. Dat is heel speciaal. Ja, lekker ruiken deed hij altijd al. Lekker. Alle vrouwen vallen bijna flauw van dit parfum. O ja? Ik zie je vanavond, hè? Ja. Ciao. Lekker. Vanavond? Ja, Carlo komt hier even. Ah, en weet opa dat al? Opa! Kersenpietje. Ah, mami, je bent juist op tijd voor een demonstratie van het megatouw. Ja, dit was maar een klein stukje touw, maar als je schudt, wordt het mega lang en mega stevig. Wow, cool. Ja, ja, dat is heel mooi. Maar ik was je nog even vergeten iets te vertellen. Namelijk, we hebben vanavond een gast voor het avondeten. Ah ja, wie komt er eten? Carlo. Ja, wat? Ik wil dat stuk ongeluk niet aan mijn tafel. Dat is dan heel jammer, Fonkel. Want dan zul jij vanavond ergens anders moeten gaan eten. Ik voel mijn voeten niet meer. Is niet moeilijk ook. We hebben het ganse dorp afgedeeld met die posters. Psst. Zag ik u niet in de snoepwinkel van oma Fonkel? U zag me en u rook me. Lekker. En wat doet u hier? Ik kwam even vragen of de commissaris niet zou geïnteresseerd zijn in mijn speciale Italiaanse parfum. Dat parfum waar de vrouwen flauw van worden? Ja, si. Ja, ja, zeker wel. Ja. Wel, dit zijn mijn drie laatste flesjes, commissaris. 100 euro en ze zijn van u. 100 euro voor de drie flesjes? Commissaris, mamma mia. 100 euro per flesje. De dames zijn er dol op. Van ja, 300 euro, zegt u. Goed. Maar ik heb momenteel niet zoveel op zak, begrijpt u? Ja, dat is dan jammer. Maar, misschien heb ik nog snoepgeld. 93 euro en 25 eurocent in de kluis van het kantoor. Ja, maar dat is al 206 euro 75 eurocent te weinig. Ja, kijk. Maar het is goed. Omdat u het bent, commissaris. Oh, geweldig. Grazie. Buonasera, bella mia. Carlo, je bent er al. Een prachtig cadeau voor een prachtige dame. Oh, echte zijde, maar dat is toch veel te duur. Rond jouw zachte hals mag enkel pure zijde hangen. Lukt het, mami? Fonkel. Mamma mia! Dat is lang geleden, jongen. Wat kom jij hier eigenlijk doen, Carlo? Hij is toch net zo vriendelijk als vroeger, hè? Zullen wij maar aan tafel gaan? Ah, zet u. Wil jij hier zitten? Oh, ja. Mamma mia.
Hij is niet meer zo snel als vroeger, hè? Fonkel, je verpest alles. En ik heb nog zoveel moeite gedaan. Ja, voor die gluiperd hier. Ik denk dat ik maar beter ga. Dat je daar niet eerder al gedacht hebt. Ik wil niet dat jullie ruzie om mij maken. Fonkel! Dit had ik van jou nooit verwacht. Goedemorgen, commissaris. Goedemorgen. Wat is er met uw oog gebeurd? Ik ben gisteren uit geweest en ik had mijn nieuw parfum op. Dat waar de vrouwen flauw van vallen. En? Ja, ze zijn dus duidelijk niet flauw gevallen, hè? Fonkel, koffie! Mami! Oh, jij wist al van ons etentje? Mami, ik weet dat ik verkeerd heb gedaan en ik heb er spijt van. En daarom heb ik een klein cadeautje voor jou gekocht. Fonkeltje. dat is heel mooi. Maar ik kan vanavond niet met jou op restaurant gaan eten. Ah, nee? Waarom niet? Nee, omdat ik heb afgesproken met Carlo. Wat? Ja, omdat het etentje hier in het 100 liep, dachten we dat we het dan maar ergens anders moesten doen. Maar zie jij dan niet dat die Carlo ons uit elkaar wil drijven? Onzin! Waarom ben jij nu zo jaloers? Wat is dat? Niks. Niks, ik heb het gezien. Kom. Ah, dat is van die Carlo zeker, hè? Ik wist niet dat jij zo blind kon zijn. Geloof mij nu toch, Porco de Dio. Ik maak gewoon de beste nama die er is. Je ziet gewoon het verschil niet, man. Ik heb net nog een horloge gegeven aan een oude madame, ja? Die had gewoon niks in de gaten. Niks. Maar geen probleem. Morgen heb ik genoeg geld om een grote bestelling te maken. Ja. Mamma mia. Ah, 12 meisjes heb ik al bij het neusje genomen. Nu nog enkel Janine en oma Fonkel. Bliep. Je moet voor mij iets analyseren. Oké, ouwe Fonkel. Is dat krokodillenleer? Nee, het is plastic. Had ik het niet gedacht. Fonkeltje, heb jij mijn krokodillenleren tas gezien? Nee. Maar wel deze. Van plastic. Waar heb je het over? Geef me je nieuwe horloge en je zijden sjaaltje eens. Dan zal ik je aantonen dat die ook niet echt zijn. Die Carlo van jou, dat is een oplichter. Die Carlo is helemaal geen oplichter. Jij bent gewoon jaloers. Misschien moet ik gewoon een grotere hoeveelheid gebruiken. Nee, niet echt. U zit onder de rode vlekken. Huh? Oh. Maar er is iets mis met dat parfum. En er is iets mis met die Carlo die me dat verkocht heeft. Oh.
zie. Carlo. Wat is het heerlijk om het met jou nog eens te hebben over die goeie oude tijden. Dat vind ik ook. Al vrees ik dat we elkaar na vandaag niet meer kunnen terugzien. Waarom niet? Carlo, sinds ik jou weer zie, heb ik alleen maar ruzie met Fonkeltje. En ik zie hem veel te graag om alleen maar ruzie met hem te maken. Mamma mia, mamma mia. Jij bent toch ook nog niet veranderd. Zo met sproetje. Jij hebt toch nog altijd dat grote, goede moederhart. Ja. Dat is ook een beetje de reden dat ik jou opgezocht heb. Ik wil een weeshuis opstarten voor arme kindjes. Een groot weeshuis. Ja, het is heel hard nodig. En er is ook veel geld voor nodig. Ik heb al veel gespaard, maar als ik nu met de bouw wil beginnen, dan heb ik nog 10.000 euro nodig. 10.000 euro? Dat is veel geld. Ja, je moet het zien als een investering. En als jij me dat geld geeft, dan geef ik jou dat terug volgend jaar. Maal 3. Carlo, wat ben jij toch een goed mens. Iemand moet het doen. Zomaar, sportje. Die kindjes, die hebben het thuis nodig. Ik zal jou helpen om dat huis te bouwen. Ik ga naar de bank en neem dat geld voor je op. Het is al ons spaargeld, maar ik vertrouw je. Raadje. Al kunnen we elkaar na vandaag niet meer terugzien. Ik zal je missen. Bliep, is dit een duur parfum? Nee, het is rioolwater met een geurtje van bloemen. Maar alles wat die Carlo heeft, is vals. Bliep, laat me de robotfoto van die namaker eens zien. Oké. Als ik de baard en de bril weghaal, zie je... Maar dat is Carlo! Inderdaad. Ik moet migraine inlichten. Oh, en ik moet oma bellen. Bliep, druk die tekening af. Oké. De man van de bank vond het wel vreemd dat ik al ons spaargeld van de rekening haalde. Ik heb hem uitgelegd waarom, maar... Hij vond het niet echt een goede investering. Ik heb... Het is Fonkeltje. Dat zal ik maar best niet opnemen, want hij... Georgette? Ben jij dat? We hebben elkaar niet meer gezien sinds school. Oh, wat doe jij hier? Ik had een afspraak met Carlo. Ken je hem nog? Hij is nog altijd even charmant. Ik heb een sjaal, een horloge en een handtas gekregen. Zeg, je hebt hem toch geen geld gegeven? Ja, 10.000 euro. Maar ik heb het niet gegeven. Het is een investering. Carlo is de namaker. Ik heb het altijd geweten. En het is daarom dat ik dat rioolwater gekocht heb, om het te kunnen bewijzen. Ja, ik ben er ook weer ingetrapt. Commissaris, wij komen aangifte doen. Wij zijn opgelicht. Ja. En wij niet alleen. Alle meisjes uit onze klas. Ja, maar excuseer me dames, daar heb ik nu geen tijd voor, want ik moet een namaker vangen. Commissaris, volgens mij gaat het hier om dezelfde persoon. Carlo? Ja, Carlo, ja. En wij hebben allemaal 10.000 euro gegeven. Allemaal behalve Janine. Ja, daar was hij waarschijnlijk nog niet eens aan toegekomen. Janine kennen de altijd zo naïef geweest. Frida en Janine. Ja, Janine en Frida. Mieke, breng die dames weg, want ik moet een namaker vangen en dan kan ik dat gekakel niet meer gebruiken. Ja. Zeg, commissaris, wat is uw plan nu? Ja. Ik ga Carlo door Janine
nog wat geld laten geven. Wat? 10.000 euro? Maar dat was al een spaargeld en dat heb jij aan die oplichter gegeven? Opa, we hebben nu geen tijd om ruzie te maken. We moeten Carlo vinden. Bliep! Ik ben er al mee bezig, arme fonkel. Hallo, Carlo. Ik wil ook graag 10.000 euro geven. Janine. Tja, ik had toch aan haar niks gevraagd. Of hij maakt niks uit, ik heb het geld nodig. Zie je over half uur in restaurant De Engel. Wat vind je ervan, Toby? Klassevol, commissaris? Met de K van Camille. Pardon. We hebben beet. Over een half uurtje zal Carlo zijn geld komen ophalen in Café De Engel. En dan zal Janine Migra hem inrekenen. Die handtas, dat horloge en dat sjaaltje, dat is allemaal nep. En jij wou me niet geloven? Ik wou je niet geloven omdat jij je gedroeg als een kleuter. En heb je al iets, Bliep? Jawel, Mieke. De stoffen uit de namaakspullen leiden naar de loods van de chemische fabriek. Migrijn bellen. Met Janine. Commissaris? Ja, inderdaad, het is de commissaris. Maar undercover. Ah, commissaris, ik denk dat ik weet waar ze... Fonkel, laat het denken maar aan mij over. Ik zit klaar om toe te slaan. Ja, maar commissaris... En ik had ook niet verwacht dat jij zo dom zou zijn. Fonkel, hou er nu mee op. Bliep. Alles oké, ouwe fonkel? Alles werkt nog. Oh, gelukkig, want het is mega minitijd. Ja. Naar de loods van de chemische fabriek, opa. Mieke, wacht hier. Neem het megatouw mee. Kan misschien van pas komen. De loods van de chemische fabriek. Ja. Nu nog mijn laatste geld ophalen. En ik kan aan mijn superbestelling beginnen. Wie ben jij? Ik ben Megamindy. En jij bent een oplichter. En als er iets is waar Megamindy niet tegen kan, dan zijn het wel oplichters. Aha. Dan zul je mij eerst moeten pakken. Ciao! Opa, er is iets mis. Oh, Bliep, wat is er aan de hand? Een kortsluiting door het rioolwater. Oh nee toch, dat is onze schuld. Ik regel dat wel. Opa, snel. Zonder megakrachten kan ik niet tegen hem op. Haast je, fonkeltje! Zonder megakrachten kan ze niet tegen mij op. Opa, snel! Huh?
Is het gemaakt? Dat weet ik niet. Mega Mindy! Mieke? Dat was het dan. Mega Mindy. Niet zo snel. We zijn nog niet helemaal klaar. Tja. Dat was het dan. Carlo? Jij bent altijd de ware voor mij geweest. Oh, mevrouw, excuseer. Commissaris? Carlo is opgepakt. Door Mega Mindy. Wat? Wat zit ik hier dan nog te doen? Mega Mindy.